krijg veel licht in mijn ogen. En anders doen, zo. Goedemiddag, ik ben terug in Boom vandaag. Een tijdje geleden ben ik hier geweest om naar de Trollen te komen kijken. En ik heb toen één belangrijk punt niet gevonden en dat was eigenlijk die uitkijktoren. En ik heb een tip gekregen van een plaatselijke bewoonster dat hier woont en die heeft me het adres gegeven. En ik ben dus vandaag gaan kijken en ik heb de toren gevonden. En die krijgen jullie nu te zien in deze volgende video.
En hiermee zijn we dan aan het einde gekomen van deze video. Ik ben heel content dat ik uiteindelijk die uitkijktoren gevonden heb. Blijkt dus dat ik de vorige keer eigenlijk heel dicht in de buurt was, maar ik ben gewoonweg niet ver genoeg doorgegaan. In ieder geval, ik ben content dat ik hem vandaag dan toch gevonden heb, maar ik ga nog eens een keer terugkomen om op de uitkijktoren zelf te komen staan. Maar er waren veel kinderen in de buurt en daarom heb ik dat niet gedaan. In ieder geval, moesten jullie mijn video's een beetje leuk vinden, duimpje omhoog op YouTube is tof en abonneren op mijn kanaal. Dat vinden we nog heel tof. En nu ga ik binnen, want dat begint hier serieus te waaien en straks ligt mijn camera op de grond. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende. Dag!